Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Welkom bij de livestream van het Scootjesielen vanuit Jennewaard. Jo Jere, Freek wij met de met Elke Dijkstra en we hebben hier een speciale gast, namelijk Pieter Brouwer van het Jereveen. Voormalig skipper van het Jereveen, maar ook voormalig skipper van Jennewaard. En dus, Pieter, kunnen we stellen dat dit een plakje is waar je heel wat zeilmeters maken haast, hè? Ja, we zijn hier altijd aan het oefenen in een heel soort. En ja, we kennen hier eigenlijk elk hoekje wel een beetje. Ik mocht hier altijd wel heel graag zielen trouwens. Hè. Dat is, ja, ik vind het bijzonder altijd. En wij zijn, er zijn wel eens mensen die zeggen van, nou ja, wat mij hier te griemen. Maar ik vind wel dat het erbij hebt. En ja, mocht hier altijd wel graag omschakelen. We weten dat we zowel in de Veenhoop als in Jennewaard de meisje krijgen kunnen met een walstart. Dat is ook in dit geval zo. De omgekeerde volgorde van Juster. Dat betekent dat Akkerum nou van start nummer 1. Starten mij. Start nummer 4 blijft leeg. Want Dirk-Jan Rijenga en het Jousterscootje die ben uit het kampioenschap hellen. En in deze list is het 14e bordje voor de halve maan van Drachten. Ja, nu weer de wedstrijd. Wil ik toch nog even op waarom komen we van Juster. Want de Veenhoop. Ja, de wind voert voort. Het dwarren maar. We hier een uitslag toen de jongens van de jury van ja, de wedstrijd is ongeldig. En van de morgen palaver krijgen we te jaren van de voorzitter van SKS. Er zou misschien toch nog een geldige wedstrijd uitkomen kunnen. Want, hoe zit dat correct? Nou, als je de jury die het juster wil zijn van dat het taarwezen is, zeg maar, dat de skippers gelijk krijgen. Alleen de SKS die houdt het hem voor om daar toch nog eens naar te zien. Het was wel een hele aparte situatie. Ten eerste twee skippen dat we in de Zuidwesthoek en lang waren. Die lijnen op een plek dat ze zelf vonden dat ze benadeeld waren. Dus toen ging in het begin al voortendadelijk ging ze er het rode vlagje in. En dat hebben ze er inhouden. Dat er ook weer dik uitsteld. Voor een hele woorden. Dus die hebben een met ik zijn van we zetten dat wel terug. Dus dat ik volgens mij wien twee eigenlijk wat verschillende dingen. En de Heerenveen en even denken, wat zijn die zijn van nou wij vinden de wedstrijd eigenlijk net goed. En die andere twee die hebben zich daarbij voegt zeg maar om het verhaal wat sterker te maken. En dat toch ja, wordt het denk ik wat twijfelachtig hoe het nog verder maakt. Het is een hele aparte situatie. Dat is het ongeveer. Het is geen skip en chimmekoor. Maar het wien de skip in de commissie. En dan is het correct weer even anders. Ja, en dan kunnen we dat stellen, want dit is nog maar de derde wedstrijd van SKS van dit seizoen. Dat we haast al meer meemaken houden er al rond een 4 seizoen. Ja, het is meestal de eerste week is het aardig rustig altijd. Hè? Want het is correct of de skip is dan elkaar wat meer jouwen, zeg maar. Hè? De ene die doet wit dat en dan je maar even wat dicht. En hoe dichter dat je dan bij die laatste wedstrijden komt, dan wordt het algemeen ik vrij fanatiek. Maar het is nou voortdurend is alles al in de hobbel. En het eerste zeer de skippers onder elkaar, maar meer toch natuurlijk wat er met jou gebeurd is. Nou, het is hartstikke veel ook, tenminste. Ga ik het zeggen, de man. Ze binnen op de tellen, ze schillen over de klokjes. De Zwitserman zet je klaar. En die laatste minuut is natuurlijk bloedstollend. Want is dit trainbaar? Nee, de kun je wel trainen in de zin van dat het zo hard mogelijk omheen krijgt. Maar dan kun je nooit bedenken van hoe de situatie na 20 seconden nadat het spul los is, hoe het dan is. Komen zo die heen en krijgt die een vlaagje achter die bij zelf mooi op tijd voort. De man staat er klaar voor. Nee, dat is net te bedenken. Nee. Alles met goed trainen, dat is belangrijk. Hij heeft dan nummer 1, Pieter. En, dus ze zijn er hartstikke klaar voor. De man staat helemaal in de houding. De fokken vallen in de hand. De lier, ja. Ze zijn aan het tellen. Ze pompen zichzelf op. Daar gaan ze. En zou dit dan de eerste start van de SKS worden die in ieder keer goed is, zonder uitstel, zonder vertragingen. We zullen dan wachten. In elk geval is Jennewaard dwaande met de start. En is het Akkerum die het tuig
aardig vlot omheen gekrijt. De scouten verlitten de wal. En nu is het even aanwassen waar de beste vlag te pakken krijgt. Het is toch een prachtig gezicht als die kopjes haast op één lijn. Dus dat lijkt het wel dat er nog geen 5 centimeter tussen zit. Op een virtuele lijn hoe ze voortkomen. Maar erin, er is net volle wing. Dat, Ja. het is alleen maar spannend. En Binnen wel een paar meters naar de orenwald. Ja. Dan daar is Ja, het dat minder klopt. snel als in de Veenhoop Ja, op de orenkant. dat is wel zo. Ja, dat is zo. Ik geloof dat het wel aardig voortscharrelt, Pieter. Net iedereen had het er al heel nog bij. Nee. Daar zit echt verschillen in. Maar de meeste teugels die mooi oranje en er zit beweging in de vloot. Nou kunnen we, vreek ik mooi even de startvolgorde zien van welk plak, welk scootje Joert voortgang is. Ja, voorop zeggen we het witte scootje van Akrum, Pieter Meter. Daarachter Langwar, Jaap Zwaga. Op het derde plak Starum van Auke de Groot. Het vierde plak is leeg, daar hier oors de Jouwerlijn. Maar die doch net met mij, zoals bekend. Op plak 5, Wout zijn, Terke Klaas van der Meulen. 6 Grauw, Saan de Lemmer. 8 Snits, 9 Jennewoud. 10 Jereveen. Alve Drachten, Tolve Ljouwert. 13 Huzum en helemaal achterom deze keer de hele mannen van Drachten, Klaas Westerdijk. De jonge debutant die ontnota een knappe indruk maakt. Ja, die ziet hartstikke best. Ja, ik moet ook eerlijk zeggen, dat is, hij straalt ik rustig. In het zielen, in het sturen, vind ik. Hij is, hij is goed bezig. Ja, hij heeft een goede leermeester trouwens. Hè. Dat wie ik zelf. Hoe lang had er binnen zielzoeker geweest? Maar dat wie in de tijd van Jennewoud. Dus dat is alweer even lien. Oké. Ja, ja. Nee, maar best. Hartstikke mooi dat die jongens dat zou goed doen. Want hoe lang hast u skipper van Jennewoud best? Zo'n hier. Ja. Van zo'n 90 tot 2003. Ja, dat... Dus in die tijd hast je alle hoekjes van alle Marren en Uithammen hast wel kennen. Ja, dat, ja. Zelfs een keer met Snitsje omschakelen dat er op een gegeven moment dacht van ik ga maar aan de andere kant uit. Want ik weet niet wat Pieter me heen stuurt, maar ik heb het idee dat dat niet klopt. Dus ziet niet alle pet gehad te krijgen, maar dat, nee, ja, wie mooi tijd. Hartstikke mooi. Ik heb een hele goede herinnering aan Jennewoud. Dat kan ik niet doorzetten, mijn hele familie. En nou zien we toch dat Akrum het vlaagje kregen had uit Vradielek van de eerste boord. En als eerst de Volkersleert in vaart. Mooi alle Leeds-Gotzislijn naar de rest. En dat de rest van de volgorde dat er nog net vol in verhoor is. Als het wolfsjost is dat het ene skip een hegere koers ziet als de oren. In de hoop natuurlijk boppen die orenskippen te komen en daar de vrije wind te pakken. Ja, dan maken ze echt meer meters. Dus ja, er zit altijd een soort marge in van hoe vier kist en hoe vier worst. Hè? Zuidwesthoek en Waalsijn die ben wat een beetje de light in schoot met zijn dwaan. Dus ik kwam denk ik omdat Waalsijn Zuidwesthoek een beetje omheen drukt heeft. Dus dat kreeg hoe dat even uitpakt. Grauw kwam ik alweer denk ik redelijk gauw opzetten daarachter. Dat kon ik wel even zien. Die kroept er wat onder. Dus dat, het is al hier al wat zien. Wat ik wist ook is dat Pieter al een mooi gotje heeft. Zat het nou liggen in ieder geval. Ja, spannend. En deze mensen hebben een mooie skybox op de Volkersleert. Al is het maar een steigerke, dan heb je een prachtig plakje. De meesten hebben ook dat dat de wind uit het oosten bij komt. Dat er uit het westen bij komt, dan... ik denk dat er wel 12, 3 keer al bij vinden is. Ja, dit hout dat wordt nooit hard. Nee, dat wil ik niet. Nee, dat is jong hout. En dan zien we toch dat er wel een mooi koeltje zit. Al de start weer wat rustiger. Maar hier zit er toch wat gong in de scootjes. Ja, die Lemster die... het is al wat zien. Moeilijk. Albert Visser, Joert vanuit een zesde positie, Juster vanuit een 8e positie, Twak in middenmoord. Ja, is dat een lotting wees letter van 6 van goh, dat hier beter kent? Of? Keert alle kanten uit, hè. Het meeste met dit waar vind ik, dat is, door maar steek ik de lok een beetje, hè. Zie wat die man nou door, dat is maar wat naar beneden en weer omheen en we komen maar weer wat naar die.
dat is eigenlijk alleen nog maar in het voordeel van Pieter nou. Hè, Pieter kan kwast de paard horen en dat kent denk ik al zien. Hè, dat die beide mannen. Nou, Pieter heeft al een mooi gatje. Hè, ja. Ja, die Scarlett mooi die kant uit. profiteert optimaal op nota. En die geeft mij voorsprong onderwijs naar de tweede tonnen. Maar het lijkt erop dat Ljouwert, mijn start nummer 12, toch weer aanzakken is naar het laatste plakje. En ja, Willem Zwager die had nota in deze SKS-wedstrijden net het gelok mee. Ljouwert leidt weer achterom nou. Ja, hij had ik al zei, hè, ze zijn fanatiek bezig geweest. Ik weet het eigenlijk nog wat in de veert loopt. Maar dat er fanatiek bezig geweest, maar dat ze tot een traaien. Eigenlijk net recht aan de praat. Hè. Als het erboven komt, dan wordt het beter, zei er. Maar daaronder dan is nog wat vraagtekenachtig. Dus te hopen van die jongen dat er meer win krijgt. Ik geloof dat het morgen gebeuren zal, ik het zei het, maar het is nou nog mooi rustig. De Loerte die kent eruit. Zet de Sjen. Ja. En dan kent er dadelijk omheen. Als eerste om de tonnen. Tonnen C staat er in een route omschreven wordt. Nee, tonnen A mag ze. Pieter die dat kerst ik wel zien. Pieter onderhelt hem verschrikkelijk. Het langste paard zo'n je zezen. Maar dat doet er natuurlijk om als het bij de tonnen is dat er dan al onder win leidt. En net dan nog heel win maar het spul. Dan het spul zoals wij zijn te plak. En kan er mooi scherp onder wien al omheen zielen. Dat Geert Creërs, hè? Ja, dat kan als je de ruimte gaat. Maar hoe moet dat dadelijk met al die orenskoeken dadelijk in die middenmoot? Die had die ruimte net. Nee. Hij moest eens even lopen. En hier moet er straks terug in het akker met scootje. Ja. Nou, zie je maar eens een gatje. En als je moet bakboord hadden met de oren wikken, maar hoe stuurboord met jezelf voor het wezen. Dus je voordeel van als kopperinder kan soms ik maar samen verdwijnen. Zouden er omheen kennen, bij Del kennen? Zou dat nou lukken? Ik denk dat er iets in komt. Maar, hij komt ze hij maakt kruisen, hè? Hij komt ze absoluut in. Dit is. Maar hij had daar zit krijgt nog wat een dopje daarin. Volkersleert. Ja. Daar beziekt er natuurlijk zo maximaal mogelijk gebruik van te maken. Want zijn volgende slag wordt een stuurboordslag. En had er geen varang op die orenskip. Nee. Alhoewel, al die orenscootjes, nou het zou hoe stuurboord hebben. Ja, dat klopt. Ja, maar dan hebben we nog weer de orenregel, Loef wijkt voor lei. Ja. Het ben van die situaties in zulke wetters. Je moet elkaar wat mee, want anders dan komt het helemaal op een kop. Ja. Als we dan even net het vierde afstand beeld gaan, want daar lijkt het altijd wat oors op, maar hier de camera vlak bij de boord aan schuiven, dat hij ze alle iets in komt. Is het in dit geval zo dat als de Griek en Allegro dezelfde boeg hingen, dat onder win voor de win gaat? Nou ja, hij leidt op bakboord. Dus dat zit een kans in. Ik ken het officieel, maar ze denk ik gewoon nou wel voor een wijk in de gaten houden. Dat is. Maar het is tactisch natuurlijk soms wel verstandiger om net iedereen, want de worsten wordt kwijt. Ja. Dus soms kun je beslissen van ik heb wel voorrang, maar ik ga toch maar even voort. Ja, zeker. Want dan hoor ik de vrije wien en word ik net hinderen terug alle volgende scootjes. Wij kennen nou net zien hoe vier dat hij nou bij dat spul bij is. Van deze kant al net. Nou wel. Ja, nou al ja. Hij draait al, denk ik. Tenminste, dat ik het zo. Het lijkt erop dat er voorzichtig aan draaien is, maar hij kan een eindtro zetten. Nou, hij beziekt ze nou denk ik te ontwikkelen. Ja, hij draait. Hij draait en hij doet dat tergend langzaam. En waarom doet hij dat? Om toch maar die hichte te houden en die snelheid in dat schip te houden. Maar zal iets beetje wien, want we zien nou toch dat die wien maar minimaal is. Ja. Ze lezen super stil en er wordt toch zielen bleven. Die gang met in het schip bleven.
Ik het zo een beetje bezocht, de meesten het, hè. Dan het grauw wat we zo straks al zijn, dat is zijn eigen paard een beetje zacht. Daaronder, dat die wel eens heel knap erbij komen kan straks. Maar dat, ja, wat is natuurlijk het heetste schip. Nou, de lemmer is er nou ook om. Dus de vierde. Zuidwesthoek is hier er nog tussen. En achterlang waar. Dan is de lemmer naar voren scharrelen, want die hier start nummer zo. En hier zie ik dat ze de loerte er al bij hebben, de vaarboom, om het schip door de wind te hellen. Sanliets beetje gong hebben. Mooi dat, Pieter. Nou, officieel net. Nee. En, maar daar wordt meestal ik al net zo wat naar jongen. Wat ik wel eens zie in het werk is dat, dat de pijlstokken met dit soort waren wat dikker binnen als normaal wij. Want Ja. dat ze er ik haast met bomen kennen. Dus dat is Dat het haast riemen binnen. dat het haast riemen binnen. Ja. Ja, hij pakt hem nou op. Dus dat is de mooie in de groen zetten. Even een Steeds beetje maar nog een vooruit. beetje Ja, een gankje maar. peilen om hem wat op gang te helpen. Ja, we zien wat hier gebeurt. Oeh. Daarachter mij. Drachten had geen stuur over het schip. Oh. Had hem helemaal te dwars achter. Maar gaat een totaal andere kant uit dan dat de skipper wil. Ja, Willem bloot rustig, hè, Ja. als dat zo is. Beide putsen in de veert of een bandje en put. Ja, Ja. nou, dit wordt gevaarlijk jongens, hè, want dat is... je krijgt eigenlijk dezelfde situatie weer als een beetje als Just, denk ik. Dat er mensen binnen dat ze even Simon zeggen van nou, wat maar weer naar mij, want dit is toch geen ziel. Maar ik geloof dat ik nou Willem wie dat ik die stukje stouder maar weer eens uithalen. ja. Want dit helpt natuurlijk ook niet. Ik had het idee dat ze het net in de gaten nemen. Nou ja, en nevens mij hadden ze de piek. Ik ik val er wat vallen litten. Ja. Dat betekent dat er geen volle balling in het zeil meer zit. En dat in feite de dragsters dus waarschijnlijk voorrang hielden. En zei van, nou, tjö, dat gaat het grutzeil nog verder. Ja, Wat is dit nou voor actie? Hij leed hem zakje. hij de kleermaai, ziet wel wat ik krijg al zei. Zie wat ik krijg al zei. Nou, jij hebben we ook eraan en erop, want zij smiet natuurlijk echt naar beneden. Ah, ik denk dat ze ermee op worden. Ik denk ze vers lezen dat ze geen stuur meer hebben. En dat En ze de nou rug op een de... roefvaarboord aangaan of iets Precies. anders. Ze komen recht op de walen, man. Ze maar als de sonemieter zien dat de schip draait worden, want zij Ja, gaan ja. de boordjes in. Het gaat je dwars het publiek in. Oeh, en daar leidt een mooi kapitaal, wat dat een kant uit kan. Dus Ja. dit is paniek. En dan ga je misschien maar een lietsbietje gong. Maar het is toch een 20 ton, denk ik. Een Ja. zandje tot 20 ton, wat Ja. toch wel recht op jou scoot. Ja. Ja. Nou, dit is, ik ben daar zin dat het al heel wat terug is. Ja, op deze wijze kun je natuurlijk net zielen. Nee, dat... ja, die hoort niet. Jou dat het qua skeer wat afvalt, want de eerste gong weer eruit. Maar ja, dit is onhandelbaar voor de skippers. Ja, ik weet niet wat ze nou al hebben praten hebben erop, maar... Dat, Ze matten even een stukje achteruit, lijkt het mij. Om die opstekkers tussen die boordjes waai te krijgen. Ja, Willem is al nergens meer te zien. Oh, daar komt er weer om. ja. Protestvlaggen. Ja, Bij zo is het. Ljouwert. Ja, dat gaat om... dat gaat net Chimmekooi, hè. Dit is heel vast. Dit is- De dit- commissiewijze ja, van Janne Woord. Ja, dat is... Hier is net meer mijn goed fatsoen te zielen. Wij protesteren. En krijgen we dan weer hetzelfde euvel als juster. Het zilt toch net. Nee, nou ja, dat is het zoeken. Hè. Ik zie hier nog net een vlagje trouwens, maar ben ik nog wat met horen dingen bezig, ga ik wel in de gaten, hè, om daarbij te komen. Want hoe komt het met de route? Met de route die erin leidt, maar die misschien ook nog onpast worden, maar die nog verloren worden. Ja, wij wachten voorlopig even op informatie. Het lijkt erop dat deze beide scootjes de verkiezen om voorlopig die wedstrijd te staken. Komt beter het zwetter een beetje uit, denk ik, van de trouwenskant. Ja. Dat draait wat vlatter, hè? Ja, eruit is het ja. En zelfs de politieboord assisteert al even. Maar ja, je kan er wel stoppen. Maar het is natuurlijk net zo dat die wedstrijd eruit kent. Omdat de oren al scootjes de wol omheen komen koeren. Klopt, ja. En ik zou dan toch nooit dat de Steven gewend is. Kan het spul maar weer omheen Het spul maar weer omheen gaan en trots zielen. Ja. En je weet, maar sokken nu weer wien.
Gewoon nooit wat er gebeurt. Nee, dat is zo. Dat is, dan mag ik meerdere hebben, denk ik. Zij ben nou maar in twaan. Ja. Krijgen ze meer mensen om hen heen die zeggen hetzelfde. Dan is dat nog weer oors, denk ik. Maar als zij met in twaan binnen, dan denk ik dat het heel moeilijk wordt. Heerenveen voor de hele mannendel en die leidt daar weer in de griebus en boppen hem een skip. En dat is toch Douwe Visser die in de fout gaat. Lijkt het mij dat die er achterom zit. Langwaar profiteert. Die rent er oerheen. Maar waar zit eronder? Ja, De snekerpan. Douwe Visser Ja. moest oerstag. Hier net genoeg gong. Oei. En kwam in onrekking met het hele mandje. En dan kan je voorrang hebben. Maar je smiet er niks mee op. Shit, Leidt er het niks mee op. vast. het leidt Dan is net, het correct los van elkaar. Ja, er zit nog een limietje ruimte, maar leidt net vast. er zit ik net een broede speling. Snits die, ik moet nog zien dat het klaar zit helpt, dat hoekje. Snits zeker net. Meestal naar de vak er afgasteert, dan denk ik maar dat we één kant uit gaan en dat is naar beneden. Dat is, Ja, zo, hij is nou weer op de andere kant. Ja, maar- ja, ja. Kniepen. en dan komt er ik nog in je nieuwe hinder zetten. Huizen. De wind eruit. En ze komen van de andere kant. Ja, De lemmer. Klaas die draait nou ik. Ja. Die denkt ik bij hemzelf van ik red het net op. Ja, Die daar kan- komt de lemmer ook hoor. Ja, die komt. Ja, dat heeft er nou in de gaten. Of hij probeert het. Nou, Ja, wat maai je? Of Ja. mooi een opschitter. en nou ontwrikken. Hij heeft nog een peddel in. Ja. Bij het roer. Ja, dat is oef. Dat is. Hè? Hier is alles een beetje mooi de eren heel dichtknepen tastie. En als het net in het extreme gaat. Want welke kant met die jongen op? Ik ga nou de BM in. En hij waar je hinderen toch snits. En komt daar toch zelf in de problemen. Ja. Ja, in het Lietse boordje varen, hiet het pompen. Nou, dan zou het correct. Hij komt uit de 16 kwadraat. Ja. Waarschijnlijk had het daar leerd en hij redt het ermee op. Ja. Hij komt om een hoeken en als er nou de wie maar weer pakken kan. Maar hij had je wel aardig maar verleden. Ja, dit kost niet. En meters. Want het veen wie daarbij hem. Want ik weet niet wat veen nou is, maar die scharrelen mooi die kant uit. Dan heeft samen weer een gotje. Hè. Dat gaat eraf. Ja. Zie, dat gaat. Veen leidt helemaal vrij. Midden op de zone maar. En die ziet er niet krijgt nog deun op. En wat grauw. Ja. Nou ja. Misschien nog eens. Het huizen met machine. Wat is die jongen dan? Huizen. Ja, dat heeft er zeker daar maar verleden. Nou, ik denk dat Douwe het net hel heeft. Die zal nou wel. Ja, zie. Ja. Is weer draait. Oef. Ja. En nou zet wat aan de draai al in. Zal er weer Wil draaien, Snits maar- het nog net die in had, dan ben je wel vrij brutaal ontzielen. Want Ja. Varang ga je net op een gegeven moment. Nee. Want volgens mij mocht wat zijn helemaal net draaien. Dat Dus, liet mij, ik zat daar. Ja. En nou komt Snits voor de tweede keer. Op dat hoekje. Onder een skip en op hetzelfde hoekje. Ja. Ja. Daar zal nog wel even over praten. Zie. Maar ja, Douwe is ooit net zo'n prater, maar nee, maar ja, tje, de Douwe die hoefde ik net meer meters te zielen dan Nederwie. Nee, En hij dat had nou toch die hoeken te redden. pakken, hè. Ja, klopt. Neem de man. Maar wat zijn had ik om. En die Ja. rent er zo heen. Er is wat zijn starten trouwens. Wat zijn is starten op nummer 5. Ja, zie. Ah, die is ook aardig achteruit de Ja. zaken. Hè. Ja. Nou, dat is al een. Als dan krijg de eerste keer toen ze de volksleer ingong. En je sjoggt het nou haast naar weddes. Dan is het verschil al groot. Want we krijgen nou dadelijk de situatie dat deze skippen nog om die naaie bovenste tonnen heen matten. Wilst de koprenner alweer om de orentonnen heen is. Dan hebben we toch een heel lang rak verschil tussen Ian en de middenmoot. En Freer, kijk, nou al een top 10 die we steeds kennen weer. We kunnen even naar de 3D-animatie zien. Hoe de voorlopige tussenstand is. Met Akkerum op kop voor de Zuidwesthoeken. Lemmer voorlopig op traaien. Grauw toch mooi naar voren skarrelen. Vierde. Jennewoord 5. Jereveen op een 6e plak. Zo'n lang war. 8 Huzum. Dan krijgen we op het 9e plak de hele mannen. En zien de voorlopig wat zijn.
Wilst wij hier loeden opvangen dat er mogelijk al een finish ingooid wordt zo. Dat zullen we even scherp in de gaten houden. Het is nog maar krijg 3 uren. Als dat zo is, dan zou het kennen dat er oorwaar op komst is. En dat de commissie kiest voor veiligheid. En dat zou betekenen dat Pieter Meter van Akkeren hier een heel vlot naar een heel mooie overwinning tassielen kan. Als je ze nou de tonnen er weer uithalen. Hieronder in de Zandemar. Ja. Of boven in de Zandemar. En ze gaan nou denk ik de lange sleppen in. En dan daarom een tonne. En dan waarom naar het nummer? Dan heeft hun nummer daar, ja. Ja, dat klopt. Ik denk dat ze het staat over. Dan zal dat toch wel waar komen. Hè? Dat, Is het ook een les naar Juster dat ze te per ongeluk eigenlijk een route te volle zield hebben? nou ja, het wie juist er net om het waard, denk ik. Het wie meer omdat er geen win wie. Ze nou is 3 uur, dus ik bedoel, ze zijn op 10 starten. Dus dat kerst natuurlijk om het 10, kerst best nog wel een rondje doen als ze dit. Ja, voordat de laatste natuurlijk nou. Dat zijn we juist ook al, maar voordat de laatste eens een keer hoe de finish is, dan ben je tussen de eerste en de laatste, er zit samen 20 minuten, 24 minuten tijd. Ja. En ja, wanneer komt dat waar? En de laatste is denk ik nou net jaren als, net jaren als, ja, een kwartier van jou denk ik. Dat de laatste one is. Ja, Wat we het nou zien hier trial is. inderdaad op buienradar dat het front mooi rassen schreden dichterbij komt. En als er één ding in de zielerij natuurlijk wichtig is veiligheid voorop. En liekt het een wijs besluit van de commissie Jennewaard dat de wedstrijd inkwappen wordt. Als we hier toch zorgen dat de Zuidwesthoeken weer voor de Lemmerkamer is, dan had Auke de Groot toch weer een handig slagje dienen. En kinderen hier was aansteven op een prima eindresultaat. Nou is het even de vraag, hè. Ken de Zuidwesthoek, die leidt nou op bakboord. Had die nou dat hoekje heli ken en Lemmer net, ja, dan maakt het er een gatje. Dan is er spekkeper, ja. Ja goed, dat is... dat Want ken laten we wij, net vergeten, Lemmer is van startpositie Zoonkaam. Ja, klopt. En Starum van startpositie 3. Dus daar moet ik nog wel wat metertjes tussen zitten. Ja, Akkeren. Die zielt er een heel eind vooruit. En die ken je wel eens naar zijn eerste overwinning van 2000 Santje tassielen. En daarvoor geldt natuurlijk dat de afstand voor hem wichtig is. Want als je in je binnen, maak je in je worden, maar wil je in het klassement, dan moet er daar meters tussen zitten. En we zeggen inmiddels dat die afstand verdubbelen is. Naar 460 meter. Dus dat lijkt er voor de Akkermers goed uit te zien. En hoe komt het hier uit? Met de Lemmer bij het hoekje en met Starum. Waar mag de meeste meters pakken? Waar had de kortste route uitvoeren? Nou, Lemmer die, ja, dan moet er zoveel gang hebben. Maar de wind verroert het al. Ja, hij wordt nog zuidelijker. Hij wordt nog zuidelijker en hij kan omheen. We zullen de fok nog net killen. Dat betekent dat er gong in het skip houdt. En kende nou dat hoekje nog. Maar dat is nog wel een eindje. Sjogge dat huis die wordt ik heel goed zien. En die is, zaten dat Sjogge op hetzelfde plakje zat het nou liggen. Van Tredje nog? Ja, zeker, zeker. Is het fijn ik voorbij gaan, heb ik nou jongen? Of Sjogge ik nou? Oh, zo. De Lemmer maar toch nog een keer door de wind. Ja, sure. En ik nou denk, kost het meters. Sure, Nou dat kost het meters, want had de Zuidwesthoek Zuidwesthoek. kent Ja, wel. ja, ik denk dat die het helpt. Die kennen Sure. hem Dan maakt het een gaatje, want hij moet nog een keer draaien. Lemmer, hè? Dat, Dit kan wel eens heel gunstig wezen voor Auke de Groot en zijn man. Ja, het is soms een risico. Haast krijgt dat opzitterke wel. ja. Dan ziels binnen erop, maar ja. Ik snap eigenlijk net precies, hè. Dat is ook nou, ik zie ook wel meer. Hè. Het is net als zij van dat Boppen zijn zwart. Dat ja, nou heeft een gankje. En denk van ja, oké, en er is net volle wind. Er is ook net al te volle wetter, maar ik zou zo'n zwart uitlopen. Ja. Ja, dit lijkt het mij ook. Dit doe je mooi zwierwaar. Dan Ja. wil je het gewicht een beetje naar onderen gaan, zodat het skip net zijn helling heeft. Maar Ja, nou is het alleen nog maar een rem, nevens mij. Ze hebben meer dacht ik het idee van we moeten dat hoekje hellen. Ja. Dus als extra steun is, maar dat we minder verleiden. Maar ik hier die als je zoveel gang hebt, dan denk ik dat het wel wat mij valt. En we zorgen dat ze het hoekje beroen gaan. Ja. Ik voor Auke de Groot
van de Zuidwesthoek. Ja, dan moet het Ja, hier draaien is nou schippen. echt wel wat ruimte ontstaan, hè? Ja, Maar ja, Sjen, ja. de Lemmer die had in één slagje toch gauw 1,60 meter 70 verlen. Ja, nou, ik denk wel dat tweede plakje te pakken. Zou het nou liggen? Dat kan. Dat is net onmogelijk. Staven leidt nou ook twart op, op het... Ja, in de wedstrijd. We starten als nummer 3. Leidt nou tweede. En achterin ben ze nog druk dwaande om die 4 tonnen nog te ronden. Het veld is behoorlijk uitcorrect. Zo wel mooi. Hè? Grauw die we hier zien. Links in beeld. Nou, dan handhaaft die positie redelijk boven in het klassement. Ik wel aardig. Wilt we nou de bevestiging krijgen dat de finish er definitief om zit te komen. Wij kunnen dus opmeisje voor een 1/4 route op Jennewoord. Wie is besluit van de commissie? En dat betekent dat deze man onderwijs binnen naar hun eigen bordje. Ze zullen eerst nog even om de tonnen heen moeten. Ja, ik weet niet wat ze Dat- doen. dat- Het zou ook wel kennen dat ze serieus naar hun bordje tak in hè? Dat ze het over de kopboord hebben. Nou? Ja. Dat, Oké. Ja. Dit weer dus eens de mogelijkheid die de tonnen loopt er nog wel. ja. Dus het is natuurlijk nou een beetje een orensituatie als in het Grietmansrek. Want het is 2 keer hele wien. Ja. Dus er hoeft net kruis te worden. Maar het lijkt er toch dat ze op hun eigen plakje finishen matten. Dat ze nog om die tonnen heen maar te Nog zeven. om de tonnen, want ooit zie ik die tonnen daar net Nee, wel aan. nee, Dus, Heeft niet zin. En wij krijgen de bevestiging dat eerst nog Boeizee, zoals in de wedstrijd beschreven staat, rondworm had. En dan naar het plakje daar. Maar deze man ben al redelijk ontspannen. Ja, tenminste hij die krijgt je. Wat? Hij doet zijn Ja, hand. dit is even voorpret. Net, Even ja. lekker genieten, want Hij kan Ja, hem wel een zwart afvallen. Dat Nou kan ja. wel een straaljaar Geldt geleden dan nog. komen. Ja. Het is, ja, dit is lekker zillen, ja. De winst in de pocket voor Akrum. De man met de ambitie om nou eens een keer echt kampioen te worden. Om eens een keer 2 weken goed te zielen. Net alleen nog de eerste weken. Nou, het begin van hun weken weer net in zat denderend in grauw. Nee. Hè, Ja, dus Juster ziel er direct uit, ja. Juster werd al een stuk beter toen er helemaal uit de achterijn mooi naar midden skarrelen. En Joert dan naar die nummer 1 positie. Ja, dit gele kopje, dat kan maar één skip wezen, hè. Huus grauw, hè. dat zijn de grauwsters. Dat zijn de grauwsters met hun eigen kleur op het scootje. Uiteindelijk op plak 6 en toch wat naar voren skarrelen. Douwe Visser van Grauw. Zuidwest, ja, nou. Zuidwesthoeken had een gotje met de lemmer, maar Er moet 3 skippen tussen zitten, toch? Of, Ja, hoor, er moet Ja, een hoor. 80 meter tussen zitten. ja, Dat dat zit er is- aan. Dat zit er wel tussen op dit stuit. en daarachter, daar zit een gotje. Ja, bo. Dan zullen we hier Grauw, fine matten, ja, daar ben ze. Dat is toch opklom naar het 4e plak. Ja, die komt, hè, dat is Jennewoord. Jennewoord die kwam van 8 lopen, hè. Ja, en dan wordt, nee, van Jochen zelfs. Ja, nou dan ken die ik nog wel eens via het lezen. Of nou, zo. Dus maar we haast er even rekken hier bij de finish. Hè, we kennen het net in één keer zien. Het kan best wezen dat een schip wat letter binnenkomt, toch voor een oor eindigt. We kennen de gaffel zien van een tal scootjes die het al om een hoeken verdwijnen. Is die 4e links, dat is Pieter Meter denk ik. Ja, die komt bij weer Die om. komt er alweer om. Ja. En de Zuidwesthoeken en de Lemmer die moeten nog om die tonnen heen. Wil ze toch het cruiserakker heel tijd mooi inlijn had. Er zijn net volle skippen die meer profijt van de wienhoorn had. Misschien van de kracht, maar net van de wienrichting. Die is toch de hele wedstrijd redelijk stabiel geweest. En dat maakt het wel een verkwarte wedstrijd, maar wel een eerlijke wedstrijd. Ja, ik denk dat die mensen, het komt meer uit frustratie, denk ik, wat er gebeurt met die laatste 2 mensen. Hè, de Drachten en Ljout. Dan dat ze, ja, als je daarin zit, dat kan iedereen ook komen. Dat
het bloot moeilijk. Ik weet niet wat ze doen. Dat jet ik bij deze Ja. omjouwing. dat is Hè? dat Dat weet je hier bij Jennewoord. Wie juist er ik oors, hè. Wie wel dubbel. Maar juist er wie eigenlijk vanaf het begin wie het met lang waren en met de Zuidwesthoeken die vlagjes er alleen. Dat ging eigenlijk heel wat oors. Ja. Ja, en dat we dan natuurlijk zien van Pieter Meter. Die mag toch haast bij zijn bordje weer. Dat kan nooit 4 meer wezen. Dan moeten we toch wel graag even naar de winnaar toe van deze dag. En ja, daar hebben ze. Het is aantellen. De laatste meters. Daar blijft het finishcut voor Pieter Meter. De voet gaat al omheen. Ja, wat, er kan nou niks meer misgaan. Maar het officiële finishcut, dat moet nog even vallen. En de mannen sjurren, waar blijven ze nou? Nou, ze kennen het onder het bordje zien. Ja, daar is de overwinning dan eindelijk binnen. Pieter Meter wint de tweede wedstrijd van dit seizoen. Akrum pakt 0,9 punten. Docht hele goede zaken voor het klassement. En winnen met een strijdlengte verschil de wedstrijd op Jennewoord. Dit is een die boeken we in, want het is natuurlijk geweldig. Met zo'n grote voorsprong, dit spul we beslissen hier. Ja jongens, de fans zijn helemaal hilarisch. En uiteraard wie als bemanning en skipper ik. Het was een geweldige mooie strijd, maar ja, als eerste fut en dan kun je consolideren. Ja, en het was net een gevaar en dan alleen maar uit de ronde. Dus dan best de baas, hè? Nee, geen moment in gevaar was, hè? Nee, en ik zeg achter u, ze moesten even uitwijken voor de skippen die voor de wind kwamen. Hier wijk even les van, maar ik de meesten achter mij, die hier natuurlijk hetzelfde probleem. Kijk, even een beetje zwitje aan Eduard. En ja, die heeft hetzelfde probleem. Misschien al een beetje meer probleem. En ach ja, we scheert een mooi fut, jongen. Dat wie echt een genot, Joet. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Haima en Hielkema.